De enquêtecommissie van Wietmarsum is teleurgesteld dat de gemeente Zuidwest-Friesland toch 200 asielziekers onderbrengen wil op het terrein van het Jeddere Kleester in het dorp. De leden van de commissie kregen het voornemen van het college persoonlijk te jaren van burgemeester Hajo Apotheker. Ze willen haar net serieus naam door de gemeente en toch het COA. Uw verslagjouwer in Wietmarsum is Gerrit de Boer. Gerrit, eerst even het nijs hoe dat ACC zo joe het komen, hè? Ja, dat is een week uitsteld en dat had het allemaal mee te maken dat de emoties hier in het dorp zelf toch wel heeg oprennen. Ik zie er achter u, daar ben ik meestal van wij net weten waar dat binnen. Die AZC nee, ik op de gevel skreun. Nou goed, vanwege die emoties en vanwege de zwaarvuldigheid van de besluitvorming had men besloten, had burgemeester Hajo Apotheker zijn, dat ze het een week uitstellen. Ja. En toch is er sprake van teleurstelling in het dorp. Waarom is het eens? Ja, nou ja, dat kan ik het beste vragen, denk ik, aan Klaas Smit. Hij is van een initiatiefgroep die hier de enquête organiseert had onder de dwarsbewoners. Hij staat hier bij me. Meneer Smit, ja, waarom ben je hem nog vooral teleurgesteld in de gemeente? Nou ja, dat blijkt uiteindelijk uit het plan wat er nou leidt. 90% van de mensen het mij dient aan die enquête. En daarvan het 20% zijn van nou, wij willen net dat de vluchtelingen opvangen worden in het Kleester en in een gebouw in het tuin achter het Kleester. En precies met dat plan komt het college nou op proppen. Nou ligt de gemeente toch vol trots te willen, ook al is het uitsteld. Ja, wat stiet je hem dan nog te dwaan? Nou, wat dus te dwang staat is in elk geval de Riersevier krijgen om het op agenda te zetten. Daar heb ik een mail gestuurd van alsjeblieft presidium, zet het op agenda. Dan willen wij nog met de commissieleden die er verantwoordelijk voor binnen, waar wij een gesprek hebben van tevoren voordat het op een rier komt. Ja. En misschien dat we ook nog wel met de eigenaar van het oude gemeentehuis praten moeten. Want die zei dat hij een deel daarvan wil verhieren wil als kantoorruimte aan het COA. Maar alleenig als het een plan is waar het dorp achter staan kan. Ja, en het plan wat er nou lijkt, daar staan we net achter. Dus dan kan die verhier ook naar terug in. Kan het uitrennen op een vrij hudde botsing? Dat weet ik net. Ik bedoel, we hebben een enquête gehouden. We hebben normale gesprekken gevoerd met apotheker. Dus nou, het zou kunnen, maar dat weet ik dus net. Hoop je wel dat je hem dan wat aan de plannen doen kennen? Ja, dat hoop je wel zeker. Want wat er nou leidt, dat is precies wat het dorp net wil. Smit, tegen dank. Alsjeblieft.